Het is vreed 1 november, de dag dat. CDA-leider Sybrand Buma lesjouwt op het Bijers Naudé in Ljouwert. De Franse theatergroep Centaur mooidocht on het stik Vaderpaard. En de dag dat deze tweet net verstuurd werd. Goeien en welkom bij Bient. Dadelijk een peteer over de Frieske passie van het reetrieden. En een reetrieder die het navigeer je op een vrachtwagen bij de Dakar Rally. In ons riego de keten in Duinem krijgen uw man een voorproken van de dramaserie die de omroep van januari zo uitstuurt. De bovenop. Ze knabbel je alle stikken, schieten oeral del en houden been uit de sliep. Ik had door de stienmut, oftewel de steenmarter. Als je wel eens oorlest hoorn van zo'n bist, dan wil je er zo gauw mogelijk van aan. Hier, ken je maar strak toch? Nou, je kan hetzelfde zien hoe 4. Nu ben ik hard boeten dus, ik viel de wienek alweer. Ik ben ze hier langsgang. Met rekening de vlier is zo, wie zo, de bovenop timmert. Ze ben hier onder trokken. En dan ben je tot het hele paard. Nou, dat weet ik de hele vlier zeg maar. Je laat alles in stront. Nou, ik moet een hele dikke laag. Dat maat erin, dat kan harden doors. Je kan wel zien dat de rally in de nek gepakt had. Oorlogs, ja, dat kan je makkelijk zien. Je biedt ze daar en dan pakken we een orden. Maar ja, omdat ze beschermen binnen, mogen ze net deermakken worden. Uit zijn de vleerbasis, want er werd ik een stiermut en die mag shitten worden. De provincie had je voor een ontheffing doen. Martijn Broekman, welkom. Je bent van Landschapsbeheer Friesland en van het meldpunt Stienmudden. Wat vind je ervan dat die vergunning al is aan de vleerbasis? Ja, terecht. Ja? Ja, het is gevaarlijk. Ze hebben de eigenschap om kabeltjes door te knagen bij auto's en dus ook bij F-16's. En dan zo'n ramp net hoe je wezen. Als het echt gebeurt, het kan. Ja, maar ja, dan kijk ik me in denken, als hij bij mij op zouder zit, dan maakt het hier een soort skeer en daar heb ik je verlet van. Dus kun je indenken dat mensen niet wel denken, ja hallo, waarom zijn wel wij net? Nou, het is gewoon, de veiligheid van vliegverkeer is gewoon in het geding. En bij een zoldertje niet. Nee. Dat is het verschil. Dat is het verschil. Maar het is ook net de oplossing, begreep ik, het afschitten van een nut. Nee, het is een uiterst middel. En dat staat ook heel duidelijk in de ontheffing. Het mag alleen als ze een heleboel andere dingen hebben geprobeerd. Bijvoorbeeld de hangars marter dichtmaken. En we hebben ook allerlei voorstellen gedaan om op de luchtmachtbasis in bosjes alternatieve plekken te maken. En dat maakt dat de overlast eigenlijk moet verdwijnen. Ja, en als dat dan al in het slagen, dan pas maar de shitten we. Precies. Ja. Ja. Nou, bij het meldpunt Ierlijks komen er 150 meldingen binnen van mensen die het oerlijst hebben. Is het een heel drutte een probleem? Ja, er komen er steeds meer. En waar steenmarters voorkomen, geeft het ook overlast. En dat gaat gewoon steeds meer komen. Ja, wat kun je er rondwan? Heel simpel eigenlijk. Je moet gewoon zorgen dat ze niet op je dak komen. Ja. En kippetjes 's nachts opsluiten in het nachthok. En zoals je net in het filmpje ook zag, een man met duiven. Ja, zorg dat er gewoon geen steenmarter bij kan komen, in kan komen. Het is heel voor de hand liggend en het is een open deur tot en met, maar zo simpel is het gewoon. Dat is wel de oplossing. Nou, het mensen meer weten willen, dan kiezen haar melden bij een meldpunt. Ja. Hoe kunnen we hem vinden? Even googlen. Googelen, ja. Op meldpunt en steenmarter, dan kom je vanzelf. Dan kom je en er staat een telefoonnummer bij. Dat is 7 dagen per week bereikbaar. En we geven advies op maat. Nou, kom goed. Martijn Broekman, dank voor je komst. Graag gedaan. Rintje Ritsma, hij verhaalde jeder al zijn redens van de motor, maar de Lemster had nou weer een nieuwe uitdaging voen. Op 4 januari stak hem hier, giet er in het Argentijnse Rosario als navigator van start in de legendarische Dakar Rally. Rintje, welkom.
Ja, dank je. Wie is totaal een nieuwe uitdaging? Nou ja, deze kwam voorbij en die stond nog wel op het lijstje wat ik een keer wanwoe. Ja, mijn hart leidt natuurlijk bij de motor. Maar ja, op de motor is hij erg gevaarlijk. En zonder navigatieervaring in de Dakar moest het helemaal niet van. Dus ja, ik ken nou mooi even zien hoe het is. En navigeren gaat op zich goed. Maar navigeren in een vrachtauto, was echt de tijd om te zien en was even net op de dik hoeven te letten of navigeren op een motor. Ja, dat is wel een heel groot verschil. Ja, ja. De vraag is, moest het echt wel op de motor? Moest het zoveel risico opzieken? Wil ik dadelijk even hoe dat dan gaat met het navigeren? Want het gaat er vrij heftig rond daar. We hebben even wat beelden daarvan. Kunnen we even naar Sjen? Als die beelden zo just, begint het dan al te kriebelen? Ja, nou, wij komen krijgen een week ben we naar Marokko geweest om te trainen. En dat was eigenlijk mijn eerste ervaring. Ik van lang in een vrachtauto zitten en navigeren erbij. Maar het is super goed bevallen. Ik ken er goed in, want uiteindelijk is dat ik nog een gok van Kester de Roer als je continu op een routeboek zit te zien. Ik is hartstikke misselijk worden. En die cabine die gaat gewoon een meter op en del en af en toe een meter heen en weer. Dus nee, maar dat gaat helemaal prima. Ja, want wat dosto? Dat is navigator, maar wat houdt dat in? Wat is die taak? Ja, ik bepaal waar we heen gaan aan de hand van het routeboek. De belangrijkste taak die ik heb is om gevaarlijke punten, en die worden aanduiden met uitroeptekens, 1, 12 treien. En treien is dan de gevaarlijkste. En er staan opstappen, uitstappen, kulen, bulten. Die kunnen aanduid worden met uitroeptekens. En dat is eigenlijk het belangrijkste. Dus als een kaartje in een plaatsje heeft eigenlijk staan was hoe zoveel meters je inkomst. Ja. En dat kan duin wezen, een oudgrond, een klif. En dat is belangrijk, dat is ook een punten, dat die net hoe de holle sjost en dat die opneemt. Dat is echt de extra egen van de chauffeur? Ja, of is het echt de egen van de chauffeur? Ik ben de egen van de chauffeur, want de chauffeur weet net wat er komt. Nee. Dus het is gebruikelijk dat je dat van nou... op die vertrouwen dan? Ja. En wij hebben snelle assistentie, dus wij hoeven net... wij moeten zorgen dat wij op tijd binnen. En wij moeten zorgen dat alle 6 auto's die voor het team rijden, dat die alle keer binnenkomen. Dus als die met materiële pech in onderwijs, dan hebben wij, als het goed is, hebben wij die materiaal en hebben wij mij. Dus wij rijden mij wat meer gewicht. Ja, want voor de duidelijkheid, je rijdt in een auto die het net maar doet onder de wedstrijd, maar die... Ja, wij rijden wel officieel in de wedstrijd. Wij rijden echt hetzelfde parcours die de wedstrijd ik rijd. En dat doen ze, omdat wij dan het dichtst erbij binnen. Als je net in de wedstrijd zit, dan ben je af en toe te vier... tellen je maar in het klassement? Ja, wij tellen gewoon maar in het klassement, ja. Oké. Ja. Maar je hebt dus alle verzwargingsspullen voor al die oude auto's? Ja, net alles, maar het meest gebruikelijke wat kapot kan gaan. Dan skokbrekkers die hoeven net mij te nemen, want er zit bij elk wiel 2 skokbrekkers. Als er 1 kapot van is, dan bloezen ze wel voor rijden. Maar het kan wel eens dat ze toch een band op binnen. Nou ja, dan kunnen wij nog opofferen om een baan te jan, zodat die jongens die echt in de wedstrijd zitten trok kennen. Ja. En ja, als dat dan is van uw laatste baan is, dan is dat daarna uw probleem om te zorgen in de woestijn, hoe wij weer thuis komen. Maar het kan dus zo wezen dat wij echt maar 2 uur sliepen per nacht of helemaal niet sliepen. En dat we binnenkomen, even douchen, even eten en gelijk weer de vrachtauto in de trommel. Hoe is die daarop ta? Ja, dat ken het. Dan moest dat list gewoon hoe die hinkomen en ja, het avontuur beleven, want het is echt een avontuur. Ja, zo just het ik echt. Ja, zo zie het ik echt. Ja. Maar het is natuurlijk een heel serieus spultje en ik probeer dat zo goed mogelijk te doen. Nou, daarom ben ik naar Marokko geweest, om daar echt de gedeeltes van de Olibia Rally die de weken ervoor weer. En daar hier wij de roadbooks hier wij daarvan. Ja. Dus wij konden echt etappes rijden van die rally. En via dat klapblok van... Ja, want het is gewoon een klapblokje inderdaad, waar de meters op staan, hoeveel meter het is naar het volgende punt daar. Eigenlijk is het gewoon een soort van puzzeltocht is het eigenlijk. Ja. Maar dan extremer. Maar dan iets extremer. Maar en gevaarlijker. Ja.
waarom zieken je dat altijd op? Wat liep het wel een beetje zo? Wat past dat zo bij die? Is dat die passie? Wat, ja, ik vind het leuk, joh. Ik ben op de motor kropen en dat is ik net zonder gevaar. Ja, ik heb een aantal keren hakken wat aan. Ik heb redelijk wat brutsen al in een PR hier. Maar ja, dit is nog steeds het Lieds letsel, wat eigenlijk mijn PR weekend ik weer oer is. En ja, op de ene of andere weer accepteert dat nog. Nou, natuurlijk, het Dakar is gevaarlijk. Maar net zo gevaarlijk dat het levensgevaarlijk is. Dan moet je echt grove fouten maken. En dan kan het echt in eigen schuld wezen. Ja. Maar wat maakt het dan zo leuk? Ja, toch de adrenaline, ja, de uitdaging. Snelheid ik? Ja, de snelheid. Nou ja, snelheid. Verder, snelheid is maar relatief. Hè. Snelheid went heel snel. Maar ja, 120, 130 hoe een vreselijk slechte diek. Ja, dat is wel hut natuurlijk. Ja, maar die auto's die vrachtwagen door die woestijn. Ja, ze zijn begrensd deze Dakar op 140 km per uur. En dat is 160, 120 wist. Zo. Ja. Dus maar 140 is nog steeds hut. Alleen nog ja, voor de echte topteams die in een wedstrijd meedogen, die bijvoorbeeld als een dorp inrieden, dan zorgen ze echt op het punt waar ze 50 mei, dan gaan ze gewoon vol in de ankers om maar echt geen tijd of geen tijd te verliezen. Dus op het laatste moment rem je om 50 te rijden in het dorpje en precies de snelheid te houden en wij precies op het gas gaan. Ja, dat is voor u alle keer ietsje minder belangrijk. Wij moeten alleen nog zorgen dat we op tijd binnen en dat we de volgende dag gewoon weer starten om de wedstrijdrijders weer te ondersteunen. Het wordt een mooie uitdaging. Ja, nou is het in januari. Ja. Wat nou als er een halve sterrentocht komt? Ja, dan zit ik in de woestijn. Ja, dan wist je net? Ja, dat nee, was net mooi? Nee, dan giet dit voor? Nou ja, dit is de hest aan zijn, dan moest ik bezig Ja. zitten. Dus dan is dat in een keer zo. Ja, want we praten dadelijk over de passie van Friezen en het IJs. Die passie die hest, maar dan even net. Die passie is er dan nog steeds, maar dat is dan net als ik ken er Nee. dan geen gebruik van mij. Goed, ik wens jullie een heel soort succes Dankjewel. in Zuid-Amerika. Ja, Dank u wel. dank je. En dan ben we aan de slotaflevering van de serie De Keit in het Echt. Mooi een primeur, want de jongens van de Caravan in Dynum die zullen als allereerste naar een fragment van de dramaserie De Keit. Ik heb een goede zeden en dan dus ik gewoon de boel opstarten. Hartstikke leuk. Mooi. Super. Komt er, hè? Komt er. Zo. Hoppa, mooi. Oh. Dat is wel, dat is ook een 4 keer roeien. Wacht wel. Nou, mooi gelijk. Oké. We zijn er net weg. Nee, dat is afvallen water. Miami. Ik ken wel bij de Zoekerwarre. Nee, Hier is het frisser. Is het bij de hand? Maak hem. Nee? Hoor ik eerst te brekken. ja. Ja. Mooi. Komt nog even. Wat wietig, hè? Serieus. Dat ging wij dan net. Krokodil. Jolande Kabouw. Niet met kabouw. Van Manneke. Hier is. Zingen. De bovenop. Haha, daar weet je. Waar ben jij, Ina? Jolande kabouw. Jolande. Welkom aan, hè? Wat een steekie. Ja, gewoon zegt. Nou ben je eigenlijk achteraf ik al lang dacht dat het volle jets waren eigenlijk. Hè. Toen we zelf 18, 20 ben dacht van ja, maar hier 24 zullen we wel ophouden, maar we zijn al 30. Gewoon er nog steeds af en toe wel eens. Dat hij ze zelf soms ik wel eens een keer ernaar maken, hè? Dat gemeenten daar dus regels op zetten moeten. Of dat is de regels onscherpen.
als er niks te redden is en het gaat alleen wel wat gemoedelijk en er is geen overlast, dan denk ik van, en ouders, ik zorg maar eens even in die kate. Alsjeblieft, zorg er even in, zorg er eens even kom. En dat hoort heus net zo van, ik zal hier even controleren, maar ga er maar even bij zitten. Drink maar even wat en ga er maar bij zitten. Nou, dan is er uiteindelijk niks aan de hand en dan kan zo'n een caravan of een kate het best besteden. Want daarom vind ik, het is wel belangrijk dat dat, vooral op een platteland. Als ik ben die wel een kate had, dan dat zou ik prachtig vinden. Ja. Ik weet waar ik zelf een plezier om bleef, dus ik zou dat iemand anders net nee, dat moet altijd deze. Ja. Ik geloof dat ze dan bij mij in de kate zitten, dan dat ze ergens op een bankje of ergens in de straat omhingen. Ja. En de dramaserie De Kate is van 4 januari zo te zien op 9 juni bij De Omroep. En de serie gaat orenwieken sneun op het Noordelijk Filmfestival in première. En het filmfestival zet dit weekend al uiteen, maar het 48 Hours project. En dat is een wedstrijd van filmmakers om in 2 dagen een kwatte film te maken. Is verbindt alle Friezen. Dat is de titel van dit bidboek dat makken is door het gewest Friesland. Age Veldboom, uw verste gast op het Met van Sport. Welkom. Daar is een gastman om, dat is Sietse Prins. Ik welkom, een van de schreeuwers van dit bidboek. Even om te beginnen, Is verbindt alle Friezen. Hoe zit het bij die, Age? Ja, geweldig, want er komt nog wat achteraan. Is verbindt alle Friezen, wij rieden voorop. Ja, maar hoe is die passie voor die, voor het Is? Nou, dat is juist in het hele dorp. Als er ijs leidt, dan is elke keer met elkaar ondergaan van we moeten het ijs op en we moeten het schenk kleed krijgen, de baan erin. En dat is juist in heel Friesland. Het begint helemaal te jokjen en te kriebelen. Ja, dat is voor geen enkele Fries wat nice. Als er ijs leidt, dan moeten we naar boeten, dan moeten we de baan op. Je had het ding, ik mag doos is, hebben we correct al gepraat. Hoe je had het van doos, voor die? Ja, voor mij krijgt het. Dat vind ik mooi. Als je deze man dan in de eigen show, als hij dat vertelt, dan glunder is je negen. Nou, daar gaat het dus op. Ja, maar heb je dat zelf in? Ja, absoluut. Ja, zeker. Ja, nou, wie het echt zo'n nare yes-day, een soort wetter is nu onder een kamer. Maar Piet Paulusma die zei dat er een koude winter omkomt en dat de kans op natuurijs er ik weer is. Zullen we even een beetje in de stemming komen? Graag. En wat mooie ijsbeelden. Het zit er wel weer weg niet, maar het is schitterend ijs. Ja, daar is wat slecht is, maar verder is wel mooi. Het is een fantastische... Mooie plaats. Is prachtig. Ja, geweldig. Altijd mijn droom was altijd de Elfstedentocht rijden. En eigenlijk was nooit de droom de Olympische Spelen halen. Nou, dan begint het wat te kriebelen, toch? Zeker. Ja. Dit bidboek, dat heet hem skreun, maar wat voor doel? Eigenlijk met het doel om het rieden in Friesland weer hoger op de ladder te krijgen bij de meerskip. Wij hebben het idee dat na jarenlang zulke mooie winters, zoals we creatie hebben, dat wij toch merken dat het gevoel voor het rieden toch wat vod hebt. Bij de jeugd of bij de ouderen? Nou, bij de jeugd en bij de ouderen. Eigenlijk bij iedereen wel. Als je rieden kennen, dan rieden ze. Maar op het moment dat de winter oer is en op het moment dat er straks misschien eens een keer minder winters binnen, merken wij dat er steeds minder mensen binnen die naar een ijsbaan gaan of die lid worden van een echte wedstrijdvereniging. En dat zou eigenlijk wel een stukje van de uitkomst wezen van dat prachtige mooie beeld wat we creatie hebben. Want hoe komt dat dan, dat mensen net meer lid worden? Ja, dat is denk ik heel verschillend. Wedstrijdsport is iets oors als recreatie. Was die creatie heeft, is natuurlijk recreatie. Dat is een prachtig mooi plezier, dat is een zinnige dij en dat is heel wat oors als een wedstrijdrieden. Om die verbinding te maken met mensen die zo'n wedstrijd echt beleven willen, jeugd die dat prachtig vindt, hè? Die leert rieden op zo'n natuurijsbaan en dan naar een club gaat. Ja, dan moet je er heel dicht op zitten. Dan moet eigenlijk al vanuit natuurijsverenigingen er een automatische klik wijzen richting het gewest, richting wedstrijdverenigingen. Moet de wedstrijden georganiseerd worden.
Ja, we merken dat dat toch steeds minder het geval is. Iedereen gaat steeds meer op zijn eigen plak zitten en verbindt meer. Nou, hey, bij het gewest Friesland er binnen ijsclubs uit de provincie bij ons letten. Lang net alle ijsverenigings, minder als de helte. Hoe kan dat? Waarom ben je net lid? Nou, je moet er wel een belang in zien. En ik denk dat, met name door die afstand die er gecreëerd is, het gewoon natuurlijk is wat je voor elkaar betekenen kan. En dat iets geen waarde heeft. Wie heeft die afstand gecreëerd dan? Nou, die is samen gecreëerd. Ik denk dat het gewest in het verleden, dat onder andere zelf mij dienen het, wel net bewust, maar iedereen doet zijn ding. Iedereen is er ook met zijn eigen deel van de schaatsport. En daardoor versteert het toch wat een afstand. Natuurijsclub zit op hun eigen plakje, hun eigen ijsbaantje. En het gewest zit dan ergens in Jereveen of ergens onzichtbaar te wezen. En dan maakt je die verbinding niet meer. Nee, want hoeveel clubs binnen in Friesland? 230. 230. En er binnen 100? 300 vrouwen binnen lid. Nee, oorzaak. Nee. Sorry, 230 verenigingen binnen er en 100 binnen lid. Ja, 100 vrouwen binnen de lid, ja. Maar wat had ik er dan aan als plaatselijke ijsclub om lid te worden van het gewest Friesland? Wat smiet het mij op? Ja, dat is de vraag. Dat weet jou het altijd op. Zeker. Nee, maar dat is voor een berg mensen de vraag. Op dit stuit is het met name meer dingen regelen en organiseren. Verzekeringen, Buma Stemra. Je kent wat vragen ergens deel is. Maar omdat die afstand zo groot is er heel weinig verbinding. Dus is er ook heel weinig meerwaarde. Boeten wat er voor het gewest gebeurt aan wedstrijd. Maar had je dat nou even onprijzen maaien? Wat denk je onprijzen maaien? Ja, heel simpel. Ik ken een ijsvereniging. Ik ken een plaatselijke ijsclub. Waarom met de lid worden van gewest Friesland? Dan zoek ik lid worden van het gewest Friesland, omdat je op die manier samen bouwen kennen aan een betere sport waar je zelf profijt van hebt. Je kan bijvoorbeeld met elkaar wedstrijden organiseren. Je kan in winterlezen winters, dus ijslezen winters, met elkaar dingen organiseren. Je kan simmerdijs dingen met elkaar organiseren. Je kan oren mensen in het spier brengen om voor jouw vereniging, mijn orenvereniging, dingen samen te doen. Het is meer een kwestie van mensen bij elkaar brengen. Daardoor een soort volume creëren. Daardoor het oren mensen bijdragen en mij helpen om jouw sport op jouw ijsbaantje beter voor elkaar te krijgen. Ja. Age, je bent lid van de ijsclub Jennewaard. In het bestuur je binnen ik lid van de gewest Friesland. Ja. Wat smiet het je dan op? Nou ja, ik kan me wel voorstellen dat er een stuk wat verenigingen binnen die echt zeggen van ja, wat hebben we erom? Waar uw eigen baantje en uw koek en soapie draait. Nou, dat dacht wel blikken inderdaad. Maar goed, de topsport die kan net bestaan zonder breedte sport. En er moet straks weer eens een keer een nieuwe Sven Kramer komen. En misschien riet hij wel eigenlijk bij Jennewaard of bij Maar kan die alleen nog de komen altijd de ijsclub onsletten is bij gewest Friesland? Nou, langzamerhand moet er wel een keer trainen. En hij moet wel eens een keer met de auto of met het busje naar je T-Alfta. En hij moet wel training krijgen. En hij moet wel op een hoger plan komen. En dat kan dus wel, omdat er dan de faciliteiten binnen van gewest Friesland. En dat je sterker steert. Maar het gros heeft het net in de gaten. En dat is ik logisch, want dat speelt het net. Nee. Aan de andere kant, hebben wij wel een heel soort orenvoordelen. Als wat toen zei, maar de verzekering. En bijvoorbeeld de wedstrijd, de 100 van Jennewaard, de klassieker. Nou ja, wij kennen als dorp en als club wel in grote lijn organiseren. Maar tijdwaarneming en hoe die finishlijn erin. Och jongen, dan krijgen we een heel soort stiepen. Dus je moet de krek even een stapje heen doen. En dan show je al die voordelen. En daar krijg je dan de voordelen van, ja. Nou hebben dit bidboek maken, maar als doel dus dat die vereniging haar ontsluiten zullen. Maar hoe krijg je die over de streek? Hoe zullen we dat ompakken? Ja, dat is heel lastig. Daarom zit ik hier eigenlijk. Hè. Ik probeer een beetje PR te krijgen om weer in gesprek te komen. Hè. Maar als je net in gesprek bent, dan schudt iedereen weer waarom. En als je weer waarom zegt, is het misschien net genoeg. Nee. Hè, dat vindt men in ieder geval. Nou, de enige manier is om weer met elkaar in gesprek te rijden, te verduidelijken wat je willen. Wat je met elkaar dwang kennen. Met name de vraag te lezen bij die natuurclubs van wat kunnen wij voor Jim doen. In plaats van dingen op te lezen. Maar organiseer je dan een jong of zeg je van ik ging gewoon deze winter bij al die clubs deel? Nou, dat zou best kennen. Wij hebben wel een naaidag. Ja, zeker. Hebben we wel een naaidag. We hebben natuurlijk in Jochentje, daar hebben wij een hiervergadering. Ik mij in iedere vereniging oproepen, de netleden, om naar die hiervergadering te komen. Daar zullen wij het bidboek maar weet dat net best zo'n duffe bijeenkomst dan? Nou, dat denk ik net. Nee? We hebben er al een paar aan, maar dat ben mooi hun. Ja, Oké. En een van de ideeën is om echt Friesland in te loeken naar de achterzaaltjes van de ouderwetse cafés. Om daar vanuit de regio mensen bij elkaar te loeken. En zeggen, jongens, kom aan tafel. Praat mij. Jim binnen de baas van het gewest. Net een bestuur, want tenslotte is het een algemene ledenvergadering. Ja. En Jim kan bepalen. Zit ze maar. Nou, we zullen al wachten tot het is de winterbad. Tegen dank van je komst naar de studio van de Jong.
Ja, dit wie bient. En je kunt het programma vanzelfs. Ik volg je op Facebook en ik op Twitter. Mandy, dan ben we er weer. Nog een noffelijke joen en een heel mooi weekend.